Hallo, lieve vriend. Vandaag wil ik mal wat een kleine beetje wat middelen. En dat handelt een beetje van mijn droom, wat ik de laatste nacht had. Ik had een droom en die droom maakt me einfach moed van jou. Dat was een droom waar we Meier wat we door het hub kwamen en dat was een samenhang, die was zeer wittig. Die was dol en die wilden met geweld geen aanstaan. En dan kwamen ze weer, dan die we beden voor die mensen. En toen passiert wat bijzonders in die droom. En ik kon het zeggen, dat zelf mal van een mens zich leiden laat van een Heilige Jeist. Du wie een mens, die vroeg me eenmaal, brukst u een mic te me reden of wat geht hier aan? Want die mens had plötzlich een stem gehoord, wat den andere deed. In Johannes 14, 16, du gleich waar je dat vinden würde schrijven van dat Gott ons wat geven dat, wat eeuwig bij ons blijven dat is de Heilige Jeist. De Heilige Jeist is dat wat du ons veranderen kan, ons ganzes leven. Want du wirklich bist en bist verstaat über alles. Du kannst Gott nicht wirklich. Dat is dat. De Heilige Jeist is die veranderen kan, plötzlich. Dat kan een paar seconden zijn, die ganze leven kan ändern. Plus van de Heilige Jeist. Want du Gott prijst, een ervaring van de Heilige Jeist, Gott soll in die leven aankomen en die veranderen. Want dat schafft niet zoals ik leven doe. Alles is zo aardig en falsch. Als die zo wörtliche Sonne, dat is dat wat die dan nog veel deed. Ik wens dat du wirst erfüllt worden met de Heilige Jeist en wens je Gottes Segen.